naam van de familie Aert en onze medewerkers zijn we verheugd om het Café Content vandaag bij Aert Trucks te mogen verwelkomen. Zeker een heel leuk concept. Ja. Ik vind het heel leuk om ook eens op een ontspannen sfeer collega's en andere business te ontmoeten. Ja. Gewoon gezellig. Goeie sfeer, de mensen die je eigenlijk wilt zien. Ja. Ook de connectie met Aert uiteraard als DAF. Dat is gewoon leuk om hier gewoon te zijn. Ja. En ja, heel tof.